Stel, je moet iets uitleggen dat redelijk complex is. Iets zoals dit. Daar zitten allemaal kanaaltjes in, daar loopt van allerlei olie door, van de ene kant naar de andere kant. Daar zit een klep in, die klep die kan uitzetten, intrekken. Daar zit een veer in, die veer heeft ook een functie. Hoe moet je dat nu uitleggen aan een animator, zodanig dat hij daar een animatie van kan maken? Wel, in dit geval hebben we dat op een heel simpele manier gedaan. Wij hebben de technische tekening genomen, waar dat op beschreven staat, welke onderdelen dat erin zitten en met wat pijltjes op staat hoe dat werkt. Die technische tekening hebben wij geprint, op een groot blad gekleefd, zoals hier. Voilà, dit is dat blad dat is. En dan hebben we een camera gezet. Die camera hebben we boven het blad gehangen. Dan hebben we alles wat kan bewegen. Ik ben hier al een stukje kwijtgeraakt. Alles wat dat kan bewegen, hebben we daar opgelegd. En dan hebben we dat stap voor stap verteld van, ja, dat beweegt naar daar, dat beweegt naar daar, dat moet dan en dan moet dat gebeuren. En die video, die leg je dan onderaan als basislaag voor je animatie. En dan heb je in één keer alles mee. Je hebt je opstelling, je tekening van zo moet het in elkaar zitten. En je hebt de volgorde hoe dat je iets vertelt en je weet, omdat je dat al een keer gedaan hebt, dat het ook marcheert op die manier, zonder dat je dat helemaal gaat doen. Wat ik nu nog ga laten zien is hoe dat die video eruit ziet. Wel, dit is de video opgenomen van bovenaf. Dus ik ga even snel erdoor. Dus echt een topshot erop gezet, waarbij dat we zeggen van hier komt nu olie doorgelopen. Nog wat. Hier beweegt het van links naar rechts. En zo op die manier kunnen we zeggen van oké, zo werkt het. En als je die video neemt, je legt die onderaan je basisanimatie en je legt er mooie illustraties op, dan krijg je animaties zoals dit, waarbij dat de animator gewoon een heel sterke leidraad heeft om zijn explainer video te maken. En op die manier kun je heel slim samenwerken tussen technische mensen en creatieve mensen.